Dit zijn de kaartjes voor de maagd voor februari. Welkom allemaal. Ik ga werken met de fluisteringen om te helen en fairy kaartjes, dus de elfen. Begin februari, de eerste week, is er een mentale les om te leren. Neem de rust, hè, zodat dus tijd van groei. En er is misschien een mentale les, een levensles te leren. Heel mooi. Ik zal nog even kijken waar de andere kaartjes. Ik zal eerst even Engelen vragen of ze nog wat meer over zeggen. Het gaat er ook om dat het hart en het hoofd in balans is. Zeg maar, daar gaat het ook om. En hydrateer, dus drink voldoende water, neem een bad, water, ook om te reinigen, is even heel belangrijk voor je. En dat water gaat je dan ook wat nieuws brengen. Ervaar ook de schoonheid die je tegenkomt in het leven. En dan is het namelijk tijd, in de derde week van februari gaat het er naartoe dat je je mag verbinden met geluk. Ga gewoon de natuur in. Hè? En dan kan je misschien, als je dus die schoonheid van die natuur al ziet, dan komen er allerlei dingen op je pad. Want je hebt die les geleerd. Ook op deze licht gelegd. Zo. Die levensles is geleerd. Je daarna goed zuiveren. En dan komen de gelukkige tijden aan. En dan ga je je innerlijke kracht terugvinden. En dan is misschien aartsengel Ariël die je ook kracht geeft. Hè? Michael kan je vragen voor, aartsengel Michael voor kracht. Maar Ariël is ook de kracht van de dieren. Nou, hier heb je ook al allemaal dieren bij je. Hè? Vissen en herten en alles loopt erbij. Maar Ariël die is ook van moed en kracht. En die wordt altijd met een tijger afgebeeld. Maar jij mag je dus zelf ook zo krachtig als een tijger voelen. He, want ja, dat ben je wel. Oké. Dit is, er gaat iets in je werk veranderen. Een nieuwe carrière. Je werkfocus gaat naar een positieve en nieuwere, succesvolle weg. Dus of je krijgt een promotie, of er komt nieuw werk op je pad. Misschien doordat je die les gaat leren, ga je zeggen van, nou dat past misschien ook niet meer bij mij. Hè? Dat kan ook. Na die mentale les is het een tijd van loslaten. Let it go. als je je overgeeft, de controle loslaat, zeg maar. Dan komt er gelijk wat je zou willen. Dan komt dat geluk gelijk naar je toe. Dus controle loslaten is heel erg belangrijk daarbij. En dan ben je relaxed en dan zorg je goed voor jezelf. Je hydrateert goed, hè? Dus je neemt goed water. Je gaat eens even misschien een bad nemen of naar sauna of iets dergelijks. Nou, kijk, en dan ligt er ook in die derde week healing, healed, healer. Dus je bent gewoon echt dan word je gewoon geheeld. Heel mooi. Hè, dus in principe heb je hier de les. En hier komt het geluk op je. En dan voel je ook dat het al verwerkt is. Dus het gaat echt al heel snel. Misschien komt er uit januari al iets. Hè? En dat gaat dat werk dan ook iets veranderen. Maar dan komt het. Dan ga je dat ook snel vinden.
Kijk, en er komt nog een keer die business venture, dus dat werk komt twee keer. Ja, er komen nieuwe carrière opportunities. Dus dat werk, dat zit er dik in februari, dat daar wat gaat veranderen. In het begin denk je er misschien over en eind februari is het al zover. Nou, als jullie nog meer persoonlijke informatie zouden willen, dan kunnen jullie dat natuurlijk in een reading die veel uitgebreider is. Of een heling nog bij mij krijgen. Anders stuur ik jullie heel veel licht en liefde. En tot volgende maand. Dag!